Iaô, Cadochicó, com deporte. E durante a vakansie grande, nunca futebol camp te queda fora. E aqui é camp para tomar lugar no terreno de Yara, na Sabaneta. E aqui está a Fundação Progress de Europa, junto com o grupo de Remy, davalaram esse camp de futebol, onde mais de 70 muitos a participar. E assim, mais de lo que é futebol. Bom, é camp nós vamos cercado de Progress Europa. Nós fazemos camp conjuntamente, anterior nós estamos e nós temos dois treinadores holandeses, Erik Nieuwhuis de Heerenveen e Stefan Gersma de Cambuur, que estão ajudando nós a ver com o camp. Você vem aqui na Yara e você mira que você não roupa muito, toch? Sim, nós temos 70 muitos aqui, não? Nós temos a Livida com cooperação com Yara, nós temos dias aqui, não? Então, aqui andamos em bom sítio, não? Sim, não, eigenlijk ja, we hebben een não, até na Yara, we wisten bro, na dan de Leeuw naar Robo. Yara é bom veld daar. E todo mundo na chega, nós contentes com isso. Tem muito na mente, tem entusiasmo, passou, tem vista riba muito não, bom, está de chiquito não tem vista riba não, como você vai? Sim, não, nós temos basta, como diz, entusiasmo, temos basta interesse de parte muito não. Então nós trabalhamos com o Lifida, também, o Lifida, seleção de U23 também, tá do meio com o DECAM. Tem vista riba muito acaba se doce treinador? Sim, nós temos dois muito na vista com Augustus, lá na elite camp na Bélgica. Está 17 para 23 de agosto, lá na Bélgica para camp. É uma boa notícia da rua, Sim. A satisfação da é grande para botar no campo, já dois muitos também, a de vista com por logo. Eu espero que não por breakthrough também. Aruba é lugar adequado para camp de voetbal. Allereerst is het fantastisch dat wij op Aruba zijn uitgenodigd door Remy en door de voetbalbond hier. Het is natuurlijk fantastische omstandigheden om met de lokale trainers en met de lokale talenten die jullie hebben om hier te trainen. Aruba, het is een fantastisch eiland. De zon, het klimaat en vooral de people, de mensen. En bevalt ons prima. Wij zijn te gast in het Mill Resort. Dus daar wil ik ook bedanken dat we daar via gesponsord zijn, dat we daar zijn. En we hebben 5 dagen voetbaltraining met de lokale trainers hier. En we hopen natuurlijk dat in 2020 in Qatar Aruba vertegenwoordigd is op het WK natuurlijk. Daar trainen wij voor. En we hopen ook in de toekomst hier nog terug te komen. Dat wij namens Progress hier ook volgend jaar misschien nog wel langer kunnen trainen. En misschien in combinatie met andere toernooien, wedstrijden. En om de spelers beter te maken. Daar wil ik in ieder geval jullie voor bedanken. Hoe heb je de kinderen gezien? Heb je nu al gezien dat er zijn een paar met talenten? Ja, de vraag is van of er talenten zijn op Aruba. Ja, die zijn er. En wij proberen ze tools aan te reiken, zodat ze nog beter worden. Want het gaat vaak om details in het voetbal. Van een paas, een balaanname, een voortzetting, doorbewegen. Nou, als je ze dat aanreikt, vertelt waar ze moeten lopen. En in kleine partijtjes dat ze kunnen leren. Nou, dan ben ik ervan overtuigd dat in de toekomst Aruba op toernooien zal vertegenwoordigd worden. En misschien wel door een aantal van deze lokale talenten. Emocionante entusiasmo. Waarom voetbal? Het is mooi weer, mooi veld, kunstgras. We kunnen er alles mee gaan doen. We kunnen gewoon lekker onze techniektraining doen, wat we altijd in Nederland ook doen. Kunnen we hier lekker uit gaan voeren. Met goede omstandigheden en veel mensen, veel kinderen, enthousiast. En ze willen graag voetballen. Ja? En al die dagen met die kinderen, was het gezellig? Ja, het is heel gezellig met de jongens. Ja? Het is heel gezellig met de jongens. Ja, ze willen ook dingen aannemen van ons. Dus als wij proberen iets uit te gaan leggen, luisteren ze gewoon goed en ze gaan ook proberen mee te helpen. Dus wij leren weer van hun leren weer van ons. Ja. Zo moet je het een beetje zien, hè? Zijn er veel vragen voorgekomen? Ja, ik heb wel bepaalde vragen van, hoe kunnen wij bijvoorbeeld verdedigend, moeten we rechtop staan, moeten we door de knieën een beetje staan, een beetje flexibel op de benen, voorvoetjes staan. Dus dat wordt wel vaak gevraagd en toch wel gewaardeerd. We hebben toch een andere manier van kijken op voetbal weer. Bom, e muito na goza na campo ya terreno de Yara y lo que da bom con así, un tiki más de lo que da fútbol, diferente aspecto de lo que da fútbol, dominio di bala, quando bisa tu reparti nei con para defender, con para atacar, con para cair back, tu reparti nei muito na que assim, naturalmente, que o segundo da cresce bota assim mais no mundo de futebol.